Allebei tegelijk, hè? Niet voorproeven? Nee, niet van voorproeven. Gewoon zo. En dan heb zo die lepel Hebben er jullie er binnen. iets doorgedaan? Nee, je hebt toch gezien wat ik stond te doen? Zit het net op de lepel? Ik sta het net, daarom zei ik, doe het hier. Dan kunnen ze zien dat ik er kaneel op doe. Net als beschuit. Oké, nou 3, 2, 1. Dat is de eerste blinder al. We hebben geen dingen. Ik loop ondertussen. Dat is echt heel erg.